Welkom allemaal. Fijn dat jullie er zijn in dit pareltje van Almelo, het Stadmuseum. En ik heb rondgekeken en ik heb al heel veel andere pareltjes ook gezien. En dat belooft dus een hele mooie tentoonstelling te worden. Mijn naam is Peter Ahlers. Ik heet jullie van harte welkom namens het bestuur van het Stadsmuseum. Bij de opening van de tentoonstelling Twente 360 graden. Dat zou ik eigenlijk even moeten omdraaien. Dan is het 360 graden. Die zo dadelijk gaat plaatsvinden. Heel blij dat ik hier mag staan om deze tentoonstelling te openen. Ik ga straks vol aandacht alle werken bekijken. Dat gaat u denk ik ook allemaal straks met mij doen. Daar heb ik net in het begin niet alle tijd voor gehad. Maar ik zou graag nog wel willen afsluiten om even alle mensen die de kunstwerken hebben vervaardigd. Dus alle leerlingen, studenten, hoe heet jullie? Kom even naar voren, want we willen jullie nog even bedanken namens het museum. We hebben voor jullie een heel klein aandenkentje meegebracht, zodat je dat nog later aan je kinderen kan vertellen dat je geëxposeerd hebt op een moment in het Stadsmuseum. Hiermee is die officieel geopend. Heel veel plezier vanmiddag. Ja, de expositie Twente 360 graden, dat gaat over leerlingen van het Noordik uit de bovenbouw van het HAVO-VWO, die eigenlijk in hun kunstwerken willen verbeelden wat hun visie is op de Twentse cultuur. Hoe zij de Twentse cultuur beleefd hebben. En dat kan vanuit hun achtergrond zijn. En dat hebben ze vertaald in de mooiste kunstwerken. Bond palet van invalshoeken en uitingen van kunst. Ja, een bond palet inderdaad. En als je dan links voor me kijkt, dan zie ik, ik vond dit gelijk waar mijn oog op viel. De verbinding met Indië en Almelo. Ik denk als je als leerling daarin slaagt om dat stukje historie van Almelo op zo'n manier te verbeelden. Nou, dan ben je echt met een op hoog niveau bezig. Menke, we staan hier voor jouw werk. Hoe heet het en wat stelt het voor? Mijn werk heet Noberschap. En eigenlijk zijn hier eigenschappen uit Noberschap van Twente en andere culturen met elkaar gecombineerd. Kun je uitleggen hoe het in elkaar zit? De groene huizen staan voor typisch Twentse huizen en de witte huizen staan voor huizen uit andere culturen. Ik heb de huizen met elkaar verbonden om het Noberschap weer te geven. Ik denk dat Noberschap heel erg een kenmerk is van de Twentse cultuur en dat andere culturen Noberschap nodig hebben om te overleven. Ze zijn op een sterrenhemel afgebeeld omdat ik het heel bijzonder vind dat we allemaal ver van elkaar weg wonen, maar toch naar dezelfde sterrenhemel kijken. Smaakt dit naar meer? Zeker, zeker. Kun je een tipje van de sluier oplichten? We hebben een examen voor de boeg. En daar gaan we proberen ook iets moois van te maken. U bent het volledig eens met de stelling dat de Twentse cultuur bruist? Absoluut, absoluut. Dat zie je vandaag maar weer.